Wat ook zeker wordt vervolgd is de Dakar Rally. Nog iets meer dan een maand te gaan en dan begint de Dakar Rally in Peru. Te gast dit half uur is een van de deelnemers, Bernard ten Brinke, rallycoureur bij Toyota Gazoo Racing. Goedemiddag. Welkom, leuk dat je er bent. Ja. En het zijn natuurlijk hartstikke drukke weken voor jou op dit moment. Ja, zeker, zeker drukke weken. Veel zaken waar we naartoe moeten. En niet dat ik dit bedoel, hoor. Maar, dat is ook zo'n moedje. Zo voelt het al een beetje. Nee, voelt het al zo? Nee, helemaal niet. Nee, maar er zijn veel zaken die we moeten afwerken. Wat erbij hoort. En anderzijds, wat we graag willen, is natuurlijk lekker rijden. En onze prestatie voor Toyota neerzetten en voor onszelf natuurlijk. Maar het zijn wel drukke weken qua training en ook de marketing in combinatie met alles staat eromheen is vrij druk op dit moment. En die training die gaat ondertussen dus ook gewoon door. Dat kunnen we ook hier, want je hebt de auto voor de deur neergezet. Ja. Je had geen tijd om hem even te wassen. Nee, dat ging even niet. Dus ik denk ik kom gewoon door de zandbak heen. Ik kom door de zandbak heen in Amsterdam aan voor de deur en daar staat hij. Ja, lekker modderig. Hoe fit moet je zijn om Dakar te rijden? Ja, mijn grap is altijd, dat is een leuke hobby voor vrachtwagenchauffeurs en zo. En dan zie je zo bijna met een gakstaaf daar achter het stuur zitten. Maar is dit echt topsport ook? Net zoals Formule 1 dat ook is? Ja, dit is echt topsport. Kijk, je moet fysiek echt sterk zijn. Ja. Fysiek en lichamelijk sterk. Je moet tussen de 300 en de 500 kilometer per dag rijden zeg maar op 85-90%. Dan wil je alles geven. En elk klein foutje wat je maakt, dus dat je niet scherp bent, wordt gelijk afgestraft met een ongelofelijke klappen. Dus je lichaam die krijgt de hele dag door veel te lijden. Maar aan de andere kant ook tussen je oren moet je vrij scherp zijn. Ja. Of vrij scherp, je moet maximaal scherp zijn. Dat is zo. De focus en je uithoudingsvermogen, dat is erg belangrijk. Maar hoe fit ben je dan? Zou je marathon kunnen lopen? Moet je het zo zien? Ik loop aanstaande zondag de Mont Blanc run in de Achterhoek, waar ik vandaan kom. Yeah. En 15 kilometer. Yeah. Goed, ik ben geen top hardloper. Ik ga dat niet in een uur lopen. Nee. Ik loop dat in een uur en ik denk 15, tussen de uur 15 en uur 17. Want die graag gaat het stuur zit toch ook helemaal niet leuk? Nee, is het ook niet. Ik vind het verschrikkelijk. Maar anderzijds, dat wat ik wil is met die Toyota die zandbak in, rijden, alles voelen en beleven. Dat is wat ik gaaf vind. En het naartoe voorbereiden. Lichamelijk, krachttraining, wat ik met mijn personal trainer doe, in combinatie met duursport. Dat is wel belangrijk. Ja. Want wat wij doen is echt een duursport. Okay. Je zou kunnen zeggen, Formule 1, dat is een sprint. Dat is best wel een lange sprint. Niet helemaal, wat is het? Hoeveel rondjes? 53, 54? Een sprintrace is echt 12 rondes. Formule 1 is een uur tot 2 uur. Precies. En wat wij doen, wij rijden echt tussen de 2 en de 5 uur op een dag. Zeg maar op vol vermogen, dus op volle concentratie. En dan daarvoor en daarna rijden op verbindingsroutes ook nog tussen een uur tot soms 6 uur. Dus daar zit je gewoon soms gewoon 10 tot 12 uur achter het stuur op een dag. En daarna? 10 tot 12 dagen. Ja. En daarna ga je lekker in een tentje liggen en slapen? Of werkt het niet zo? Dat tentje liggen, met alle respect, dat probeer ik niet te doen. We hebben onze eigen camper. Ik wil maximaal uitgerust zijn. Ja. Zodat ik echt gewoon mijn focus op het rijden kan houden. Maar het is wel zo dat ik gewoon zo vroeg mogelijk ga slapen. Elke dag. Ja. Ja. En je knutsel jezelf ook een auto? Of knutsel je? Repareer je ding? Of heb je echt een hele crew daarvoor ook bij je? Nee, we hebben een crew van vier monteurs, zeg maar. Die aan de Toyota Hilux alles... Dat is de auto waar je mee rijdt. Ja, dat is de auto waar we mee rijden. Die alles van die auto kennen. Maar ik moet zelf in combinatie met mijn navigator Chafé Panzeri, een Fransman, die ook echt een linker en een rechterhand heeft. En die heb ik ook. We moeten zelf onze auto kunnen repareren onderweg. Aandrijfas kunnen wisselen als het nodig is. Ja. Kon je dat al voordat je dit soort dingen ging doen? Ik ben vrij technisch. Ja. Okay. Zonder arrogant te zijn. Nee. Dat is grappig. Ik had vanochtend met iemand over gezegd. Ja, eigenlijk zou ik dan best wel dat soort dingen willen leren. Ja. Omdat ik kan dat niet. Dat vind ik wel interessant. Ja, wij krijgen ook bij Toyota ook trainingen. Ja, dus maar je rijdt Toyota, maar die gaan nooit stuk, joh. Dus heb je helemaal niet nodig. Klopt. Blijft de mechanische spot, hè. Hebben we afgelopen dak aan wel gezien. Absoluut. Je zei het al, de nieuwe Toyota Hilux, daar rij je mee. Is er veel veranderd?
Ja, de auto van dit jaar ten opzichte van vorig jaar, zeg maar, die is op meer dan 100 punten weer veranderd. De motor die zit op een andere positie dan voorgaande jaren. Het chassis is iets aangepast, de zitposities aangepast. Zo zijn er nog wel meerdere punten. Dat is allemaal op basis van dingen die vorig jaar zijn geleerd? Ja, op basis van de feedback, feedback en ervaring die ik geef. Ja. Maar ook Nasser Al-Attiyah, mijn teammaat in combinatie met Gilles de Villiers. Wij zijn met z'n drieën zeg maar voor Toyota Gazoo Racing het team. En alle feedbacks die wij geven, die worden in principe zoveel mogelijk aangepast. Ja. Wat ik wel apart vind, als ik denk aan een snelle auto, dan denk ik niet direct aan een Toyota Hilux. Ja, dit is een pick-up, hè? Dit is eigenlijk waar die jihadisten ook mee rijden. Dat soort auto's. Ja, en wat wel aangeeft dat je wel onder dat soort omstandigheden fermer kan komen. Maar is het een beetje een snel ding? Want ik heb geen... De auto heeft bijna 400 pk. Dat is wel oké. Er zit een V8 motor in. Ja. De auto die is echt speciaal gemaakt voor dit terrein. Dubbele schokdempers. Lange veerweg dus. BF Goodrich banden die echt gewoon op een bepaalde manier gebouwd zijn voor de Dakar Rally. Dus die rijden ook niet zomaar lek. Maar goed, we hebben wel 3 reservebanden bij ons. Die auto is zo doorontwikkeld om in ruw terrein snel te zijn. En dat heeft niet altijd met pk's te maken. Het heeft ook met een stukje afstelling te maken. Het heeft met een stukje ook een stukje inzicht te maken van hoe rij je met zo'n auto en hoe haal je dat meeste uit. Maar die auto is wel echt ontwikkeld voor dit... We hebben een beetje geluid. Lekker. Lekker door het zand. Ja. Ja. Is de auto al helemaal klaar? Mijn auto persoonlijk. Nee, daar lig ik eigenlijk. Mijn auto is nog niet klaar. Die is eind van de week pas klaar. Of eind volgende week pas klaar. Okay. En die wordt ingevlogen. Ja. Ik ben de laatste van het team waar de auto wordt gebouwd. En die gaat dan met vliegtuig naar Zuid-Amerika. Zometeen praten we natuurlijk verder. Hij won al een etappe, maar Bernard ten Brinke wil graag de eindwinst pakken in Dakar. En we doen de petrolhead check. Maar volgens mij zit dat wel goed. Moet het ook. Als ondernemer zoek je altijd naar de beste deals. Maar doe je dat ook voor je zakelijke lening? Check bij ING of je een betere deal kunt krijgen. Vraag je accountant of adviseur of kijk op ing.nl/check voor wie vooruit wil. ING. Sokken. Bestel je op hemdvoorhem.nl. Goed werk. Werkloosheid. Werk. Eerlijk werk. Baan hebben misschien. I will be the greatest jobs president. En meer werk. En tot slot werk. Iedereen praat erover, maar wij bieden echte verdieping. BNR Werkverkenners. Iedere dinsdag om 7 uur. En altijd als podcast in de BNR-app of op iTunes. Aan het werk zijn is van levensbelang. BNR Werkverkenners wordt mede mogelijk gemaakt door BrainNet. BrainNet. Voor zorgeloos en professioneel personeel inhuren. Cadeaus voor mannen. Bestel je op hemdvoorhem.nl. Op Marktplaats vind je altijd een auto die bij je past. Van een particulier of een van de 8000 autobedrijven. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Doe jij al aan koffiebekermarketing? Met een bedrukte koffiebeker van Cups kun je je boodschap of merknaam nog beter onder de aandacht brengen. Kijk op cups.nl wat een beker voor jouw bedrijf kan betekenen. Cups, it's in your hands. Cups met SZ. Precisie is een beweging. Het is een focus op het hier en nu, met een duidelijk doel voor ogen. Precisie was ook onze drive bij het ontwerpen van de nieuwe Peugeot 508. Dat ziet u terug in de kleinste details. Het stiksel van de stoelen, de vormgeving van de knoppen, maar ook in het grotere geheel. In het gespierde design, het elegante silhouet en zelfs in de wegligging. Met als einddoel de ultieme rijervaring. De nieuwe Peugeot 508. Driver van succes. Nu al op Peugeot.nl. Over het lezen van boeken wordt meer gelogen dan over seksuele prestaties. Voortaan kunt u nog meer opscheppen. Lees de hele wereld bij elkaar. 360 Magazine. Elke 2 weken het beste uit de internationale pers. Weten wat Adriaan van Dis leest? 360magazine.nl/actie. Ter overname aangeboden goedlopende onderneming met vestigingen in alle regio's van het land. Jaarlijks overweegt u een leuk bod te doen? Als het om bedrijfswaarderingen gaat, is de registervaluator de specialist. Handig om in te schakelen bij de aankoop van een nieuw bedrijf of de verkoop van uw eigen bedrijf. Voor de registervaluator in de buurt gaat u naar nirv.nl. Of meld u aan voor ons gratis digitale magazine nirv.nl.
Als werkgever heb je het al moeilijk genoeg. Je moet die presentatie voorbereiden. Sandra, bereid jij die presentatie even voor? Je moet die klant terugbellen. Sandra, kun jij die klant terugbellen? En je moet dat ene dingetje nog even doen. Sandra, kun je dat ene dingetje nog even doen? Dan heeft u als werkgever ook wel eens behoefte aan iets makkelijks. Een pensioen bij Aegon Capital bijvoorbeeld. Heel flexibel, super eenvoudig. Ontdek de pensioenkracht van Aegon Capital. Bel meteen even uw pensioenadviseur. Sandra. BNR Nieuwsradio. BNR, de Nationale Autoshow. 17 minuten over drie, tijd voor... de Petrolhead Check. Ja, die doen we natuurlijk ook met Bernard ten Brinke. Hij is rallycoureur bij Toyota Gazoo Racing. Hier komt het vragenvuur. Oh. Wat was jouw eerste auto? Een Jeep. Een Jeep. Kijk. Ja, een vier-wheel drive auto. Ja, maar wat voor een? Gewoon een Jeep? Een Range Rover. Een Range Rover, ja. Range Rover. Ja. Van dromen. Ja. Ja, dat was echt mijn eerste auto. Oh, lekker. Ja, dat is misschien niet de meest snelle auto, maar je houdt wel van snelheid. Dat merken we nu al. Ja. Heb je ook wel eens een hoge boete gehad? Ja, genoeg. Genoeg. Dat was de hoogste. Meer dan 1000 gulden. Nee. Ja. Mijn rijbewijs een keer afgepakt. Ja. En het zijn allemaal niet... maar ik moet eerlijk zeggen, de laatste 10 jaar... de meeste boetes die ik heb, zijn parkeerboetes. Dus dat valt wel mee. Dus je Nederland... je auto over twee vakken staat. Ja, zoiets. Precies. Zoiets. Ja, die Hilux kun je niet overal parkeren. Nee, precies. Dus, heb je nog een droomauto? Wat zou je nog eens een keer willen hebben? Nou ja, goed. Nee, de droomauto. Voor mij is het droom om de Dakar te winnen. Ah. Ja, sorry. Nee, goed. Een droomauto. Nee, ik heb. Ja, tuurlijk, iedereen heeft wel een droomauto. Maar ik bedoel, ik heb echt een autovirus mee vanuit de familie. Ik ben echt wel autogek, autofiel. En er zijn wel heel veel mooie auto's. En soms ben ik ook wel in de gelegenheid om dat soort auto's te kopen. Dus ja. Oké. Okay. Zoals wat? Wat is je laatste aankoop geweest? Mijn laatste aankoop, bijvoorbeeld een klassieke Ferrari. Ah, ja. Wat voor? Ja, een Testarossa. Nice. Met 1 of 2 spiegeltjes? 2. Dat jij geen monospecchio ooit. Even flauw. Maar ik bedoel, over 2 weken ga ik een introductie doen voor de nieuwe Supra. En ik bedoel, ik ken vanuit de eind jaren 90 was dat toch wel een van de auto's. Hè, onder andere Supra. Maar goed, in die league waren er echt wel hele gave auto's. Wat ik wel vind, dat de laatste tijd wel wat we weinig zien op het straatbeeld in Nederland. Ik bedoel, allemaal die saaie, ingetogen auto's. Je wil iets uitgesprokens. Ja, ik hou van uitgesproken auto's. Ja, absoluut. Nou, daarmee is deze ook wel verdiend, vind ik. Dat was de Petrolhead Check met rallyrijder Bernard ten Brinke van Toyota Gazoo Racing. Je noemde net al even je navigator. Ja. Jullie zijn echt een team. Ja, dat moet wel, toch? Ja, absoluut. Je moet blind kunnen varen op je navigator, toch? Dat is net een huwelijk, zeg maar. Daar moet je aan werken, daar moet je aan... Want die hebben we even handje geschud voor de uitzending. Ja, ze zegt, zolang dat je maar niet mee gaat kussen, vind ik het goed. Dus, nee, maar de navigator, je moet echt een band krijgen met elkaar. En zowel in de auto als uit de auto. Je zit gewoon 14 dagen lang, bijna 12 uur per dag in die auto. En goed, de eerste paar dagen is altijd weer even wennen aan elkaar, van tot hoever kun je gaan. Hè? Hoe ver gaat hij met mij en hoe ver ga ik met hem? Ja. En, maar goed, op een gegeven moment, een paar dagen, heb je ook zoiets van, die man die wil ook gewoon naar huis na 14 dagen. Ja. Dus uiteindelijk, maar je moet wel kijken of je allebei op hetzelde level zit. Qua snelheid, qua... Het is een Franse Pool. Ja. Toch? Ja, gaat het goed met de communicatie? Ja, hij praat duidelijk Engels. Okay. Ja. Het belangrijkste go is... Right. Go right. Vroeg me wel even af, want de traditionele rally, zeg maar, door een bos, hè, is het echt gewoon over 50 meter is het haaks links en je in de vierde versnelling en weet ik veel wat allemaal. Ja, maar de Dakar is allemaal wat langer. Dus wat moet de navigator dan doen als hij naast jou zit? Want hij kan niet op dat detailniveau wat de navigator doet bij ons is, hij heeft een routeboek die hij van de organisatie krijgt. Dus hij weet niet... wij hebben samen niet die route voorverkend, wat in normale rallies wel gebeurt. En de navigator krijgt het routeboek en er staat bijvoorbeeld in, over 1 kilometer komen we in de duinen. En als je in de duinen na 200 meter
in bent gekomen, dan ga je op kap 180, dus een soort digitale kompas, ga je linksaf. Oh, dat, dat pad volg je voor 10 kilometer en dan ga je naar kap 270. En dan ondertussen kom je bijvoorbeeld een doorwatering tegen naar de duinen en dan kom je een afstap tegen. Nou, allemaal dat soort notes krijgen we en bijna alles doen wij op zicht. En dat is ook waarom we eigenlijk ten opzichte van een rallyauto 10% langzamer rijden, maar toch nog wel steeds op een niveau waarin... Het gaat wel hard. Ja, waarin, hoe hard gaat het? Gemiddeld? Nou ja, de auto kan rond de 200 km per uur. In de duinen haal je gemiddelde snelheid van 75, 80. Maar er zijn gewoon echt paden bij waar we echt gewoon tegen de 200 aanrijden. Gas. Ja, echt. En ook gewoon 200 gewoon in de 6, ook in de drift. Ja, en, dat maken we ook mee. Ja. En dan moet je dus wel goed opletten. Want er zijn ook wel verhalen over teams die even tijdelijk verdwaald zijn. Ja. Die moeten weer de route terugvinden. Ja, dat is heel lastig. Ja, dat kan heel lastig zijn. Vooral tegemoetkomen het verkeer. Daar hebben ze nu tegenwoordig wel nieuwe systemen voor, die een waarschuwingssignaal geeft in de auto. Nou, dat is ook de taak van mijn navigator. Ja. Zorgen dat we op de juiste weg blijven zitten. Ik bedoel, ik moet maximaal gefocust blijven op de weg waar we rijden. Ja. En ik moet wat hij vertaalt, moet ik vertalen in snelheid. En ik moet op het juiste moment aan het stuur draaien. Ja. En op het juiste moment remmen ook af en toe. Dat is best handig. Ja. Maar jullie zijn een nieuw team eigenlijk voor de Dakar. Want de race die je hebt gewonnen was met een hele ervaren navigator. Ja, Michel Perrin. Precies. 61-jarige Fransman, vier keer Dakar gewonnen. Xavier, die is... Dat is je huidige navigator? Ja, mijn huidige navigator. Die is eind 40. Zijn eerste Dakar is die derde geworden. Okay. En het mooie van Xavier en mij is dat wij elkaar al een jaar of 7-8 kennen. Okay. En vanaf deze zomer zeg maar heel intensief aan het samenwerken zijn door rallies te rijden, door te trainen. We zijn in Marokko geweest. Wij bellen nu om de 3 dagen met elkaar om toch wel met elkaar zeg maar in contact te blijven en te overleggen van wat doen we tijdens de rally. Maar dat is de Rally du Maroc. Ja. Hè, waar jullie, dat geeft toch wel een beetje aan waar je staat, kan ik me voorstellen. Ja. En waar staan jullie? Aan Rally du Maroc hebben we in de etappe zijn we 2e geworden. En uiteindelijk over de finish zijn we 6e geworden. Dat was onze eerste echte rally waar we samen hebben gereden. Dus, en daarin deden alle toppers ook mee. En het belangrijkste was daar dat wij daar echt gingen testen. Niet voor de einduitslag gingen, maar uiteindelijk toch nog 6e zijn geworden. Ja. Dus netjes. Niet goed genoeg. Maar goed, uiteindelijk dus een goede generale. En voor het echtje gaan we gaan we in januari. Ja. En wat is je doelstelling? Jullie doelstelling? Kijk, het is heel simpel. Er komen 15 coureurs aan de start die alle 15 kunnen winnen. Yeah. En daar heb je... je hebt gewoon ook een dosis geluk gewoon nodig om in die top 5 te komen. Ja. Met alle respect, dat zou normaal gesproken gewoon echt haalbaar zijn. En dan in de top 3, dan gaan we buitensporig presteren. En wil je winnen, dan heb je ook een dosis geluk gewoon nodig. En afgelopen jaar stonden we op het moment dat we uitvielen, stonden we 2e, 3e. Dat weten we niet helemaal exact. 3e sowieso, dik 3e. Ja. En misschien zelfs 2e, naar 13 dagen rijden. Dus ja, waarom dan niet eerst? Hè? Dat is dan de vraag. En ik vind dat we de lat op een realistische hoogte moeten leggen. En de winst zit erin. Maar goed, Carlos Sainz heeft... Ik vind je nog wel redelijk bescheiden, hoor. Ik dacht van, nou, die gaat hier staan en we gaan winnen. Ja, maar goed, maar kijk, weet je, dat kan ik wel roepen. En dat roep ik ook wel, dat wil ik ook. Daar gaan we ook voor. Alleen, de andere kant van het verhaal is gewoon, de Dakar is zo lang. Er kan zoveel gebeuren. 1 keer een lekke band. Ja. 1 keer momentum dat je vastzit, omdat we de banden niet af hebben gelaten. En je hele klassement is naar de... En je hele klassement ligt aan diggelen. Ja. En, maar dat is toch ook het teamwerk wat jullie hebben. Want je navigator, die zal ook roepen van, en nu remmen of uitkijken, want hier ligt... Of is dat... Ja, dat weet je voor 80% van tevoren. Maar bijvoorbeeld nee, maar weet je wat een hele leuke is in deze discussie? Vorig jaar, etappe nummer 3. Wij komen aanrijden in de duinen en mijn navigator zegt tegen mij, je gaat nu stoppen. Ik zeg, waarom? Hij zegt, je moet je banden aflaten. Hij zegt, van, we gaan van 1.8 baan naar 1.2, want dan kunnen we makkelijker door de duinen. Ik zeg, ik heb heel mijn leven nog nooit een band afgelaten, ga ik nu ook niet doen. Hij zegt, heel simpel, je stopt nu of we gaan eruit. Dus ik zet die auto aan de kant, we laten die banden af. En Nasser Al-Attiyah woont in Qatar, woont in de duinen. Ja. Die heeft het niet gedaan. Reed door de duinen heen. Na 5 minuten stond hij zo vast als een huis in de duinen. Heeft een half uur staan scheppen. En daar heeft hij op dat moment de winst laten liggen voor de Dakar. Wow. Ja. Heb je geluk of heb je pech of ben je zelf verzekerd? Ik bedoel, eigenwijs. Maar dat was ik ook. Dus uiteindelijk, de winst, nummer 1, 2 en 3 is ook een stukje dobbelsteen. Ja. Maar het is natuurlijk wel grappig. Als je hebt over team, je kunt natuurlijk, als je niet 2 eigenwijze mensen in die auto hebt, dan is het natuurlijk ook heel lastig om überhaupt
zeg maar, in de top te komen? Want je moet allebei echte toppers zijn. Dat moet je ook. Kijk, en van nature uit, hè, en dat ben ik altijd al iemand die, als iedereen rechtsaf gaat, ga ik linksaf. Ik bedoel, dat doe ik altijd. Heb ik heel mijn leven al gedaan. Daarmee heb je ook wel historie geschreven, hè, want je won als eerste Nederlander ooit een etappe in de autoklasse. Hebben we ook goed geluid. En dan komt dat ene moment waar we misschien al 40 jaar eigenlijk op hebben zitten wachten. Een etappe-overwinning van een Nederlander. En dat in de koninginnenrit. Vianbala. 17 januari 2018. Een Nederlander wint een etappe bij de auto's. De naam Bernard ter Brinke. Ja, lekker gevoel. Ja, kippenvel. Kippenvel, ja. Ja, dat wil je elke dag. Ja, mooiste overwinning in je carrière. Ja. Ja, Vianbala is de proeven van de Dakar. De echte koningsrit. Ja, koningsrit. En ja, als je dan de finish overkomt en je ziet dan dat je eerste bent, ja, dan gebeurt echt wel wat met je. Je bent ook ondernemer. Je hebt wat is het? Een keukenwinkel. Keukenwinkel. Ja, hoe moet ik het zeggen? Nou, ik heb de Briebeskeukens is een fabriek in het oosten van het land. Waar ik 21 jaar lang eigenaar van ben geweest en leiding heb mogen geven. Waar we trots een samenwerking aangaan met een beursgenoteerde onderneming. Okay. Om weer verder op te schalen, de fabriek groter te maken. En daar ben ik een onderdeel van. Geen eigenaar meer. Nee. Bewust voor gekozen. Zodat je kunt racen? Onder andere. Ja, onder andere racen, maar goed, groot in de dingen die we doen, willen we gaan uitbreiden. Mooi. Maar fantastisch. Niet meer dagelijks voor Brieven. Nee, we wensen je in ieder geval heel veel succes bij de komende Dakar Rally. En hopelijk kun je in ieder geval je resultaat van vorig jaar verbeteren. Dat zou heel mooi zijn. Daar gaan we daar voor. Jullie voor. En voor die nummer 1. Wie weet, het zou zo mooi zijn. Dankjewel voor de komst naar de studio. En heel veel succes, Bernard ten Brinke, rallycoureur bij Toyota Gazoo Racing. Ja, en dan zometeen alles over de nieuwe Porsche 911, inclusief het eerste geluid. Meer zien? Ga naar bnr.nl.